350 studenten, één designopdracht, één product dat in productie wordt genomen, één reis naar de producent in de Filipijnen en één product dat verkocht gaat worden bij alle wereldwinkels en waar. De Design Your Own Tableware Contest is happening right now. Op 2 september organiseerde Fair Minds in samenwerking met de TU Delft en Quinta de Design Your Own Tableware Contest. 350 studenten werden uitgedaagd met de volgende opdracht. Ontwerp een nieuw tableware-product dat jonge mensen aanspreekt. Het product moet uiteindelijk in de Filipijnen gemaakt worden van acaciahout en recycled rubber. In teams van 5 begonnen de studenten met een flinke brainstorm-sessie. Woorden als sociaal, delen, makkelijk, studenten en eten staken de boventoon. De kritische jury van Fair Minds en de TU Delft waren tijdens het gehele ontwerpproces aanwezig. Have you guys worked with wood before, or? We actually didn't do it that much, but no, I love it. Even broken down pieces to this priceless relic. The shallower it grows, the shallower it grows. The fainter we go. Na 4 uur brainstormen, schetsen en uitwerken was het tijd om de uiteindelijke ideeën te presenteren op een poster. Deze werd ondersteund met een korte pitch van 1 minuut. First of all, I would like to thank you all for the enthusiasm and the energy of today. Because I think it was great. You can light a candle on the beach, have a cozy moment together and drink wine out of wood. That's creating a new trend. So therefore we say, would you love me? Na lang overleg koos de jury unaniem voor de volgende 7 teams die de Design Your Own Tableware Contest verder met elkaar aangaan. Now to the official moment. We have selected 7 teams. Roll. Capable. Chiwi. Wobble. Capitan. Big 5 Coasters. En Would You Love Me. Deze 7 teams gaan vanaf 23 september gedurende 2 weken een online competitie met elkaar aan. Wie gun jij de reis naar de producent in de Filipijnen? Welk product wil jij straks kopen? Ga snel naar fairminds.nl en stem op jouw favoriet. The shallower it grows, the shallower it grows, the fainter we go.